Hallo allemaal, fijn dat je weer kijkt naar Limburg. Vandaag het is eind februari, dus ze komt wel langzaam maar zeker weer bij de gezellige en heerlijke tijd van de Vastelovend. Want 11 februari hebben we weer hier de start van de Vastelovend bij TV Limburg met de Vastelovensmarathon. Maar ook de komende 1,5 uur tijdens onze Limburg Vandaag. Gewoon weer het gezellig maken met de volgende gasten. Ja, zanger John Koenen staat er gans achter. Bekend van onder andere Tai en Fietsenframe. Gooit die roze en zijn Tiroler bal even in de kast, want hij is nu helemaal klaar voor de rap- en de popwereld van de Maastrichtse groep Rapsy. Ja, en verblijven bij de Limburgse muziek, want John Koenen, jij kent hem van Tai en Fietsenframe. Een paar weken geleden word je bij Jos en je hebt aan het woord gehouden, want je had het over een bijzondere samenwerking met Rapsy. Ja, dat klopt. En als dat klaar wordt, dan zou je nog eens terugkomen. Ja, en die hij zit je dan. Samen met Roel van Rapsy. Ja, Julio Iglesias. Julio Iglesias, ja, is dat. Voor de fans. Voor de fans, anders zouden ze dich niet kennen. Hè? Anders zouden ze mij niet kennen. Dat is niet echt een voor de hand liggende samenwerking. Dat klopt, Patty. Ja, wie komt dat dan? Ik ga het je vertellen. Nou, Ik leef een tijdje geleden in de moostuin, Toes. En de ruiste gaat in het struikgewas. oei. En dat was niet zo. Ik denk wat huurig. Gewoon niet, John. Ik kost hem nog niet, hè. Maar ik denk wat huurig toch. En ik ging luisteren met mijn oor aan de grond en ik huurde gekuch. En ik denk, ja, dat ken niet. Maar ik vroeg me dus af, wat is dat? Wat is dat? En toen kwam ik erachter dat mijn vriend John Koenen, dat hij dat ons eerder gehuurd had. En die maakte zich over hetzelfde zorgen als ik, John. Ja, een paar jaar terug heb ik daar al uiting aan gegeven. Hè. Een paar jaar terug heb ik al een liedje uitgebracht van Huurste de Regenworm Hoosten. Want ik denk, dat is geen probleem. Dus ik heb dat probleem aan de orde gesteld. Ja, want het is een cover, hè? Het was al een bestaand liedje. Het is een liedje, ja, dat klopt. Ja. Wat gans Duitsland met zingt. Ja. En dat is nu ook de bedoeling van u, hè? Dat gans Nederland het met zink. Ja. Dat gans Nederland. Ja, Limburg, hè? Want ze verstaan het natuurlijk niet allemaal door boven in Nederland. Dus moet je het nog eens in de Nederlandse versie natuurlijk met de twee gaan doen. Dat is misschien ook nog wel iets. Het begin is gemaakt. Dus... Ja. Hey, Van maar alles zien, hè. Van alles zien. een groep jonge, mag ik zeggen, rebelse mannen. Heel gebeld. Heel rebels. En toch een keurige, nette meneer. Ja, maar ik ben Wie nog gaat wel dat gebeld. zo? zie. Ik ben Zit je ook wie gaat dat dan samen? Oh, dat gaat eigenlijk prima, moet ik zeggen. Dat gaat, dat gaat ik al inderdaad Ja. gehoord. Oh, ja. Oud tref jong. En ja, ik heb een hele hoop ervaring opgebouwd in mijn carrière, eigenlijk van jaren en jaren. En daar hebben ze van kunnen profiteren. Andersom heb ik kunnen profiteren van het nieuwe jonge elan van deze jongens. Ja, mevrouw, we hebben nooit gedacht dat je hier ooit zou gaan rappen. Ja, ik rap ook niet. Ik laat dat ook met veel plezier over. Wat heb je dan wel van die jonge mannen geleerd in de tussentijd? Nou, tot ze niet meer stil blijven staan in een tijd hoe ze zelf de muziek ervaren hebben. Er zijn heel veel leuk bij te spreken uit mijn leeftijd. Wat in de 60er jaren muziek zien blijven hangen. En die had de muziek van tegenwoordig maar helemaal niks vinden. Maar er is zoveel goede muziek op dit moment, maar daar moest er wel oer voor hebben en daar moest er ook voor openstaan. Ja. En deze jongens die geven zich dan nog eens een extra stoot van kijk eens wat verkennen. En ik denk, dat is natuurlijk ook een heel leuk om te doen. En dat gaf voor mij ook weer een extra energie. Was in de clip op de achtergrond. Ik kan me voorstellen dat je er ook heel veel spas met hebt gehad, hè? Met het opnemen van de clip. Dat wordt zeker erg leuk. Ja. Vooral een goede kennis, Raymond van Horen, heeft hij voor ons gemaakt. Die boeide dat aan. Die had gezegd van, ja, wat is dat voor een chic liedje? Ik wil er wel aan zijn filmpje voor maken. En voorzien op een goede vrijdagavond zien we nog een café in Maastricht gegaan, in de Karkol. Niet naar het Breikcafé? Nee, je kost de Breestraat niet vinden. Dus, Oké. Dat kan misschien volgende keer, hè? Dus, maar ja, we hebben er opnames gemaakt, zo zonder aankondiging. En lui vond het leuk. En John heeft nog gegraven in de tuin. Ja, dan heb je al gewoon een clip. Hey, en wat heb je hier dan als rebelse jongens van de keurige meneer geleerd? Ik blief het toch een keurige meneer vinden. Het is echt veel vinden het een eer om samen te werken met John. Omdat we ook al eerder hebben gehuurd van wat hij eerder heeft gedaan. Ook niet te vergeten de Walkers. Dat is dan weer nog het eerder. Hè. Het is chic om te zien dat iemand gewoon blijft doorgaan met muziek maken en zich ook niet moet afremmen door een leeftijdsaspect. Maar daar mag ik gar niks over zeggen eigenlijk. Hè. Hey, maar het klinkt heel enthousiast en heel... Zit er meer toekomst in? Want dit is puur voor de carnaval gedaan. Maar gaat je nog vaker samenwerken, denk ik? Never say never, hè? Never say never? Oh, je dacht dat er ging zeggen never, maar het is inderdaad nee. Er zit er niks uit. Al zit er nog wat achteraan. Hey, maar... Waarom heb je niet een samenwerking gemaakt met een liedje waar je misschien nog met de Vastelovend met kon staan, met de Vastelovenswedstrijden? Oh nee, ik heb nooit aan wedstrijden metgedaan en ik ben dat eigenlijk ook niet van plan. Dus ik doe altijd goed met een eigen weg en
Soms loopt hij doet en soms openen zich verdere wegen. Dus, Nou, en nu hebben zich toch weer verdere wegen wegen geopend. En bij wet brengt dit nog toekomst. Mannen, we hebben het over het liedje De Regenworm. En dat willen we natuurlijk ook van u werren. ja, dat komen we nu even ten gehore brengen. Mag ik vragen om richting de mooie rode stip te gaan? Dat Zeker. mag, ja. Oh. Dicht mag ze ook met. Want volgens mij wil je blijven zitten, hè? Nee, je moet wel rappen. Nee, dat was John ondersteunen. John Koenen met de Maastrichtse band Repsi. Ja, ze hebben zich inderdaad bij elkaar gevoegd met een bijzondere samenwerking. En dit is het resultaat. Het liedje De Regenworm. Hey John, ik maak me zorgen over die worm. Over die worm. Wat heeft hij daar? Is dat verkouden soms? Ik heb het gehuurd van wel. Wat kan dat dan doen? Geen idee. Hier sticht de regenworm hoogste. En ze bekroepen in de grond. Zo zonder jasje, zo zonder vestje. Nee, nee, dat is toch niet gezond. Hoe zie verschijnen, daar is het na. En zie verdwijnen en blijf alleen. Gaat. Hier sticht de regenworm hoogste. En ze bekroepen in de grond. Zo zonder jasje, zo zonder vestje. Nee, nee, dat is toch niet gezond. Want een worm is altijd naad. En in de kilofles beurt hier zaad. Nu luisterpunt doet die scherpen, anders is het straks te laat. Dat je groep onder de drek, zonder een lepje om de nek. Straks krijgt ze speed en dan is het tijd. En de zever maakt me gek. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Jazeker! La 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 la, la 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 la, la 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 la. Hier sticht de regenworm hoogste. En ze bekroepen in de grond. Zo zonder jasje, zo zonder vestje. Nee, nee, dat is toch niet gezond. Hoe zie verschijnen, daar is het na. Het zie verdwijnen, dan blijft alleen. Gaat. Hier sticht de regenworm hoogste. En ze bekroepen in de grond. Zo zonder jasje, zo zonder vestje. Nee, nee, dat is toch niet gezond. Al dat gewiemel in die go. Jonge club sticht toch nog dood. Dadelijk is het tijd en dan krijgt ze speed. Hup ze cijfer met een vrouw. Dat leven wormke hield van dich. En wil verkouden just wie stieg. Dus non de pie, jong hoorst niet meer. En kroep nog heb een lieg. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Jazeker! La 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 la, la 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 la, la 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 la. Met al die loker in de tuin. Mijn ganse gras dat lik in puin. De rasverzak, graag in de brak. En mijn schutting die staat schuin. Dat rare biest dat stikt niet aan. Ik schik hem liever naar de maan. Want al door mijn kruip en zich een muts gekeupt. Dan is de cijfer van de